Wrakselje, mei't wurd en meide Wrâld. Doet uw Heer Jezus op een ierde rondkeuren en daar libben, doe wat er vaak net begrepen. De meesten wisten vaak net wat ze aan hem hienen. Het wie maar een vreemdeling. Ja, vanzelfs, hij familie en hij libbe in een dorp en de meesten konen hem als de zoon van de timmerman, maar toch, hij wie maar wat vreemd. Mijn beide skonken stonden er op de aarde, maar mijn de holle zit er in de boeken. In de boeken van Tanach. Dat is de Torah, de Navim en de Katavim, wat dan voor de Joden weer de wet, de profeten en de oorige schriften van wat wie Joden als christenen nemen het Oude Testament. Jezus, ja, dat wie wel een die erbij hadden, maar toch weer er heel oors. In zijn denken, in zijn praten en in zijn dwaan. En vaak zit er hele tijden achter maar in de boeken. Nou letter hier er dus volgelingen. Hier malje die hem als studenten volgen, als discipelen, zo neemden ze dat. En die malje, die leven met hem, die jaren alles wat er zei en die zeggen alles wat er deed. Dat na verenfantiert begonnen ze correct te praten en te dwaan als haar master. Net in alles vanzelfs en net perfect, dat koedogs net, want Jezus is de Zoon van God, dat zei er ik. Maar dat binnen wij net op hetzelfde niveau. Nou, is het zo dat zelfs zijn beste vriend Johannes zei en schreef dat hieraan Christian als een volgeling van Jezus is. Dat er correct zal leven als uw master. De christenen die willen dan ik graag het boek lezen. Maar het boek voor u is dan net alleen nog maar of vooral het Oude Testament. Want wie hebben ik de evangeliën, het goede nieuws over Jezus Christus, wat hij deed en wat hij leerde. En we hebben de brieven en boeken van zijn apostelen, die er aanwijzen hier daarvoor en inspireert hier troch Heilige Geest. En dus willen we echt graag wrakselje en ploeterje met het woord van God, om dat beter en beter te begrijpen, zodat wij ons God en hemelsgeheid beter leren kennen en dat we ook leren meije hoe we dat toepassen kunnen als we leven in een goddelijke wereld. Dat ik wil graag dat jou ik daarin meedoen en ik wil graag helpen en handreiking doen om te leren te wrakseljen met wat het woord zegt en wat het betekent voor jou today en hoe we dat toepassen kunnen. Dat vraag ik en daar bid ik voor. Amen.